taal kom je overal tegen. De maatschappij is daarop gericht. Denk aan een verjaardagsfeest, in de media, brieven van instanties of als je gaat winkelen. Hoe is dat als je daar moeite mee hebt? Dan mis je veel aansluiting met mensen. Mis je een hoop informatie? Je hoofd raakt snel vol door de trage informatieverwerking van taal. En dat is lastig. Zeker in de snelle maatschappij waar we vandaag in 2020 in leven. Bij mij is het als ontdekt toen ik 4 jaar was, in de kleuterklas. En dat werd ontdekt door de juffrouw, omdat ik niet met andere kinderen speelde. Ik was een heel stilgetrokken meisje. En ja, ik vond het moeilijk om andere kinderen bij te betrekken. Dus ik zat vaak alleen in een hoekje. En ik koos steeds vaak dezelfde spel uit. Want dat was voor mij toch een vertrouwd, veilig iets. Iets nieuws leren vond ik toch lastig. Ja, TOS is toch dat taal niet altijd goed binnenkomt en dat het ook niet goed eruit komt. Het blokkeert in je hersenen. Kinderen met TOS die kunnen in principe goed horen en ze hebben ook een normale intelligentie, maar ze leren laat praten. En als ze opgroeien, dan hebben ze moeite om woorden, woordrelaties en klanken te onthouden. Problemen in het uiten en het begrijpen van taal die duren voort tot in de volwassenheid. En TOS is eigenlijk een neurocognitieve stoornis van het verwerven van taal. Het is een stoornis van de vroege hersenontwikkeling die zich met name, maar niet uitsluitend, uit in de taalvermogens. Zo. Dit zijn de beleefmappen die wij hebben bijgehouden. Toen mijn zoon op peutercommunicatiegroep zat en op het speciaal onderwijs. Er wordt dan aan ouders gevraagd of ze willen bijhouden, willen doorgeven wat hun kind meemaakt. Het liefst met foto's erbij, zodat ze op de groep weten wat het kind heeft meegemaakt en daar gesprekjes met de kinderen over kunnen voeren. Want ja, die kinderen kunnen dat niet zelf vertellen. Ik ben moeder van een nu 14-jarige zoon met een taalontwikkelingsstoornis. Ik zet in mijn boek dat taalontwikkelingsstoornis staat voor problematiek in het verwerven, het ontvangen, het verwerken en of het produceren van taal. En dan wel problemen die niet vanuit een andere diagnose verklaard kunnen worden. Het komt bij ons in de familie voor. Mijn vader, die overleden is toen ik heel erg jong was, die was heel moeilijk verstaanbaar voor iedereen, sprak ontzettend binnensmonds. Maar ook in zijn babyboek heeft mijn oma geschreven dat hij zeker tot zijn 5e jaar zo ontzettend leuk tussen aanhalingstekens praatte. Dus we denken dat hij ook wel een vorm van taalontwikkelingsstoornis heeft gehad. Nou, we weten dat de genetische make-up een belangrijke rol speelt bij het bepalen welke kinderen TOS ontwikkelen. Maar we kennen het onderliggende genetische mechanisme kennen we nog niet. En waarschijnlijk is het zo dat in de meeste gevallen TOS ontstaat door een samenspel van genen aan de ene kant en omgevingsfactoren aan de andere kant. Mijn naam is Marita Teunissen. Ik ben ambulant begeleider in het cluster 2 onderwijs bij Auris. Ik ga naar de scholen toe om een arrangement uit te voeren. Taalontwikkelingsstoornis is een stoornis op het gebied van taalbegrip, taalproductie, of het gebruik van taal, de communicatieve redzaamheid. En taalbegrip is het begrijpen van taal. Taalproductie is even heel kort alles wat je zegt. En de communicatieve redzaamheid noemen ze ook wel de pragmatiek. Dat is hoe gebruik je taal, in welke vorm, wanneer zeg je tegen wie, wat. Wat kun je wel zeggen en niet zeggen, hoe verwoord je je gevoelens. Doordat het bij ons in de familie voorkomt, waren wij heel alert op de taalontwikkeling van mijn zoon. Mijn zoon ging gewoon niet praten en dat was heel duidelijk. Hij was daar ook heel gefrustreerd over. Hij gilde heel veel. Hij sloeg en hij beet eigenlijk uit frustratie omdat hij niet kon duidelijk maken wat hij wilde vertellen.
En dat hebben wij eigenlijk meteen al gemeld op het consultatiebureau. En dan krijg je te horen dat ieder kind zich op zijn eigen tempo ontwikkelt en dat dat vanzelf wel goed komt. Op deze video zien we mijn zoon. Hij is daar 3,5 jaar. Hij zit dan al een half jaar op de peutercommunicatiegroep. En we zien dat hij zit te puzzelen. Het is een Bert en Ernie puzzel en hij is daarbij aan het vertellen wat hij ziet. Daarbij gebruikt hij zijn woordjes. Hij zegt Hatu, Hatu betekent Ernie. Hij heeft het over Atis. Atis zijn de eendjes en ze zijn blij. Tau, hij gebruikt dus ook gebaren. Doordat hij die gebaren gebruikt, gebruikt hij ook zijn woordjes. En hij zit daar eigenlijk gewoon heel erg lekker op zijn manier te praten. Die taalontwikkeling bij jonge kinderen gaat heel snel. Van 0 tot 6 jaar ontwikkel je eigenlijk je complete taalbasis. Alle woorden die je tot dan toe nodig hebt, dat gaat echt razendsnel. Je gaat van 10 woorden naar 3000 woorden in 5 jaar. Wanneer je hier een achterstand hebt op hele jonge leeftijd, dan wordt die achterstand heel snel heel groot. Sommige ouders worden doorverwezen naar logopedie of zoeken zelf contact met de logopedisten omdat ze vragen hebben over de taalontwikkeling van hun kind. Of ouders worden verwezen naar het audiologisch centrum en dan moet je van tevoren lijsten invullen met welke woordjes je kind al zegt en dat soort dingen. Er moet altijd een multidisciplinair onderzoek plaatsvinden. Dat houdt in, er moet een logopedist in het onderzoek meewerken, dan moet een psycholoog meewerken of een orthopedagoog. Soms komt er zelfs een KNO-arts bij kijken om gehoorproblemen uit te sluiten. De wetenschap beschrijft een heel breed palet, een hele grote variatie in taalspraakprofielen. De wetenschap beschrijft ook sociaal-emotionele problemen en ook een breed kleurenpalet aan cognitieve stoornissen en gedragsproblemen bij kinderen met TOS. En dat maakt dat het label TOS verwijst naar een heterogene groep kinderen die te maken hebben met multidimensionele problematiek. En doordat de samenhang tussen de verschijnselen zo complex is, kunnen we het niet goed eens worden over de criteria voor TOS. En is de comorbiditeit eigenlijk met andere ontwikkelingsstoornissen eerder regel dan uitzondering? Nou, ik heb in ieder geval op speciaal onderwijs gezeten van groep 2 tot en met 6. Dus dan is de klasse ook kleiner. Je hebt toch meer aandacht van de leerkracht en ik kreeg ook toch elke week logopedie, zowel individueel als in groepslogopedie. En ook nog judo wat mij aangeboden werd, omdat ik toch door mijn taalproblemen had ik ook faalangst. Dus daardoor kreeg ik judo om toch wat zelfverzekerder te worden. Dus ik vond het op zich wel een fijne tijd, omdat ik me toch... Ik kreeg daar gelukkig meer vrienden vanwege herkenning, dat ik niet als enige taalproblemen had. Dus de omgeving was ook, ik voel me wel een stuk veiliger in die omgeving. En het onderwijs was toch gericht op meer op taal. Dus er werd echt individueel naar jou gekeken waar jouw hulp bij nodig was. Op de middelbare school ben ik veel gepest. Vooral buitengesloten. En dan is het moeilijk omdat... om mezelf te kunnen verdedigen, want als je al zo weinig taal in je hebt of je hebt er moeite mee, dan is het ook moeilijk om dan jezelf goed te kunnen verdedigen. Kinderen met TOS hebben vaker te kampen met sociaal-emotionele problemen. Ze zijn vaker somber, vaker angstig, vaker zelfonzeker, hebben moeite om vriendschappen op te bouwen, worden vaker gepest en geplaagd. En die sociaal-emotionele problemen die zijn wat mij betreft niet heel wonderlijk. Waar wij later achter kwamen, was doordat ons zoon niet kon praten, had hij heel erg veel moeite met zijn sociaal-emotionele ontwikkeling. En hij had ook heel veel moeite met emoties herkennen. En vooral bij zichzelf. Nou, wij onderzoeken hoe we de wereld van kinderen met TOS kunnen vergroten. En hiertoe zijn we ons werkmodel aan het toetsen, aan het verfijnen en als nodig aan het bijstellen. Innerlijke taal speelt in ons werkmodel een heel centrale rol. En innerlijke taal is eigenlijk de persoonlijke ervaring van taal zonder dat er articulatie is.
En Vygotsky, dat is een Russische psycholoog, een bekende psycholoog aan het begin van de vorige eeuw, die stelt dat innerlijke taal het resultaat is van het ontwikkelingsproces waarbij talige sociale interacties geïnternaliseerd, dus verinnerlijkt worden, tot een dialoog met jezelf. Doordat een kind zich de taal van een ouder eigen maakt, kan het zichzelf eigenlijk gaan aansturen en gaan begrijpen. Dus regulatie door de ander maakt plaats voor aansturing door jezelf via innerlijke taal. Ja, ook als volwassenen praten we heel veel tegen onszelf, zelfs 20-30% van de tijd. Om evenwicht te hervinden, om plannen te maken, om problemen op te lossen, om te reflecteren. En juist wanneer het moeilijk wordt. Dus dankzij sociale taal kunnen we praten met de ander en dankzij innerlijke taal kunnen we praten met onszelf. Een TOS is, die heb je en daar kom je eigenlijk niet vanaf, maar je moet het wel een beetje nuanceren. Een TOS, daar leer je mee leven. Het is niet iets wat altijd even zwaar een stempel zal drukken op jouw leven. Dat hoor je ook terug bij mensen met een TOS die nu al volwassen zijn. Die zeggen ook, ik heb een manier gevonden om mijn TOS in mijn leven te implementeren. We kunnen anderen en hun wereld pas begrijpen als we de woorden hebben om over anderen na te denken en te spreken. En kinderen met TOS hebben minder woorden tot hun beschikking om te denken en te spreken. En de woorden die ze hebben, die kunnen ze minder makkelijk of minder goed inzetten. En dat maakt dat hun wereld kleiner blijft dan de wereld van hun leeftijdsgenoten. En precies dat maakt ze ook kwetsbaar in sociaal-emotioneel opzicht. Mijn boek heet niet voor niks Vechten voor mijn kind met een TOS. Want je moet als ouders zeker heel hard vechten om voor je kind de juiste begeleiding te krijgen. Op het reguliere onderwijs, maar ik hoor ook van ouders gewoon ook op het speciaal onderwijs. Moet je best heel hard vechten. Ik heb één keer een opmerking gehad van een van de buren. Zo'n opmerking van, hij gilt en jullie rennen, dus hij praat, zo gaat hij nooit praten. En toen was ik net mijn kind in de auto aan het zetten om naar logopedie te gaan. Nou, ik kwam huilend bij de logopedie aan. En ik was zo overstuur van die opmerking. Want ja, je trekt het je toch wel aan. En je gaat je ook afvragen, doe ik het wel goed als moeder? En toen zei de logopediste tegen mij van, nee, alleen, hij kan het echt niet. Jij doet het echt goed als moeder, maar hij kan het niet. En als hij het wel had gekund, dan had hij het al lang al gedaan. Want hij wil zo graag praten en het lukt hem gewoon niet. Het is heel mooi om bij een begeleiding van een leerling te zien hoe die leerling groeit. En hoe die uiteindelijk zijn eigen talent kan ontwikkelen, wat dat dan ook is. En om daar aan de zijlijn dan naar te kijken en te zien hoe het lukt. Hoe het toch lukt voor die leerling, ondanks alle tegenslagen. En dat vind ik persoonlijk heel mooi om te zien. Waar ik sowieso trots op ben is dat ik, ik heb een vast contract bij Kentalis en dat ik nu als co-onderzoeker mijn werk mag uitvoeren en dat is iets wat je toch niet zo snel krijgt. Dus daar ben ik wel blij mee, het werk wat ik doe, maar ook dat ik toch zelfstandig kan wonen en dat klinkt allemaal heel vanzelfsprekend, maar dat is voor mij toch, dat had ik vroeger denk ik nooit verwacht dat ik zo ver kon komen. En waar ik vooral trots ben, is dat ik gewoon echt veel ontwikkeld ben als persoon. Bijvoorbeeld vroeger vond ik het toch moeilijk om voor mensen te spreken. En nu sta ik voor grote groepen voorlichtingen en lezingen te geven.